zijn begonnen met het eerste Entermerrie. Wietske en Johannes keer Norbert. In baan 1 willen we graag de Engstolens en in baan 2 de Merriholens. Wij zijn gebonden. We zijn met de rubriek Entermerries begonnen. We hebben hier een heel mooi enter in de baan. Ik sta vandaag samen te keuren met Antje Holterop en met Manuel Vergasseling en met Winneke Blom. En mijn persoon. Nummer 48 is een langgelijnd enter die voldoende edel in het hoofd is. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Goede schouderligging, sterke bovenlijn, kruis is wat hellend. Hij is ook ietsje te ontredend, maar wel goed beenwerk, hard en droog. In draf maakt hij mooi, goed voorbeengebruik, goed schoudergebruik. Dit entertje zien we graag weer terug op een centrale keuring. Krijgt vandaag een eerste premie. Gefeliciteerd. En hoe kun je inderdaad beter beginnen? Ga ik een eerste premie voor dit hele mooie enter. Wietske van Cor en Nelbeetjes uit Heilo.
van de Twentermerries. En verwachten nummer 49. Nummer 49, Trace H. Eigenaar J. de Goede uit Warder. Ja, zeker weten.
Weer een rubriek klaar. Het schiet lekker op. Nummer 49, een paard wat voldoende edel in het hoofd is. Heeft ook een verticale hals die goed geplaatst is. Ook een hals die lang genoeg is. Schouder is ietsje stijl. In de bovenlijn is de paard sterk. Het kruis is iets hellend. En het paard is licht sabelbenig, maar het paard wat voldoende ruim stapt. En ook door zijn lijf stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij een heel goed voorbeen gebruikt. Het achterbeen komt er goed onder. Het paard krijgt vandaag ook een eerste premie. Het is een 2-jarig paard. Het is altijd wat lastig om die een eerste premie te geven. Maar het is natuurlijk geen garantie als 3-jarige. Dat zeg ik er dus wel bij. Van de Goede uit Warder met een eerste premie. Ja, en dan gaat ze de geest een applaus mee, dames en heren, weer een eerste premie. En dan zouden we hier naar doorgaan met de rubriek 5, maar die is Helaas afgemeld. En dat betekent dat we doorgaan met rubriek 6a. 3 jaar vulboekmerrie. En nu willen we graag de hele groep nummers 51 tot en met 58 in de baan.
Dat was de presentatie van nummer 52. Gaan we over naar nummer 53. Ja, nummer 53. Kom maar deze kant op. Jij stond eraan voor nu. En dan komt nu de ring in nummer 53, Reina van Lapinenburg, een oude Kim Maurus, fokkereigenaren de Herenboot en Boot uit Hillegom.
Wie keer? Dat was de presentatie van nummer 53, Roos, nee, Reina van Lapinenburg, van de Herenboot uit Hillegom. En dan gaat nu in de ring komen nummer 54. En dan willen we graag de hengstveul
Dan volgt hier de uitslag van nummer 54, gepaard met een edelhoofd. Heeft ook voldoende halslengte die wat horizontaal is. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is voldoende voor lengte, maar wat hellend. Paard zal wat correcter in het beenwerk mogen zijn. Vooral achter heeft hij wat een Franse stand. De stap van dit paard is ruim. Ook goed door zijn lijf gestapt. In draf dan zou je wat meer souplesse mogen hebben. Houdt hij de bovenlijn wat vast. En zou je ook wel over de benen wat meer achter mogen ondertreden. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Volgt hier de uitslag van nummer 55. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een lange hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging. In de rug zouden de paard, vooral een 3-jarig paard, graag wat sterker willen zien. Kruis is voldoende verlengd, ietsje hellend. Het paard is ook wat sabelbenig. Maar vooral in de voorbeenstand zal het paard correcter zijn en gelijkmatiger moeten zijn. In stap heeft hij wat moeite met de takt, ook met de ruimte. Hij zou wat meer ruimte mogen maken. In draf dan heeft hij wel veel buiging, ook veel zweefmoment. Maar het achterbeen zou meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. Het paard wordt vandaag opgenomen in de stam. En dan gaan we verder met nummer 56, Rinske van de Harderweg. Een Alwin Kibente. Eigenaar Maaike Zijfgroet, Fokker en J.M. Kooijman uit Spoorl. Op een hele mooie locatie bij Manege Beukers hier. En de vereniging heeft er alles aan gedaan om alles zo netjes en mooi voor te stellen. Dat nodigen kosten met zich mee en daarom zijn we heel erg verheugd met alle sponsoren die ons deze dagen altijd willen helpen. En deze kunt u allemaal terugvinden in het programmaboekje wat eventueel, als het nog niet verkrijgbaar is, bij het secretariaat.
51 Piet van Visser. De laatste van deze groep. Dan gaan we even kijken hoe, in welke volgorde we deze paarden weer terugkrijgen. En dan moeten we van nummer 52 nog even een meterliedje krijgen. Maar de voorlopige opstelling van deze rubriek is 58, gevolgd door 53, 56, 51, 52. De jury overziet de hele groep nog een keer. En daarna zullen ze toch een definitief oordeel moeten komen. Opgeplaatst voorlopig nummer 58. Ja, en ze worden er wat vrolijk van. Ja, we zijn eruit. Eerste groep 3-jarigen. Ik begin met nummer 52. Nummer 52 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals die goed geplaatst is, ietsje onder de hals. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruisje is wat hellend. Paard wat in stap voldoende ruim is. In draf dan heeft hij wat een hoog ritme. Zou hij meer te dragen mogen komen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 51.
Een paard met voldoende ras. Heeft een edelhoofd, een lange hals. En de rug is hij sterk. Kruis is voldoende van lengte. Heeft een mooi lang voorbeen. Is wat sabelbenig in het achterbeen. Paard wat in stap voldoende ruim is. Heeft ook in draf veel buiging. En een goede draging. Paard is wat toontredend. Maar over het algemeen een rassig paard wat goed gebouwd is. Een actieve stap heeft. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Dan krijgen we nummer 54, een paard wat 56, sorry. Paard wat edel in het hoofd is, zou ietsje meer neklengte mogen hebben. Is wat horizontaal in die hals, heeft een sterke bovenlijn, ietsje gedreven op de lendenpartij. Hij komt steeds dichter bij me. Paard heeft voldoende lang kruis, ietsje hellend en is licht sabelbenig. In stap is de paard ruim, stapt goed door zijn lijf. In draf is hij goed gedragen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Verrassend, hè? Dan krijgen we nu paard nummer 53. Paard met een voldoende edele hoofd, heeft een verticale hals, een lichte onderhals, sterke bovenlijn. Kruis is ietsje hellend. Paard wat heel hard en droog in het beenwerk is licht week gekoot. In stap is hij voldoende ruim, ook voldoende door zijn lichaam gestapt. Maar in draf maakt dit paard zich heel mooi. Heeft een heel sterk achterbeen dat ruim naar voren komt, ook een heel grijpend voorbeen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een eerste premie. Dan krijgen we nummer 58. Op zich zou het paard iets moderner gebouwd mogen zijn, zou je zeggen. Maar een heel correct gebouwd paard. Voldoende edel in zijn hoofd is. Ietsje zwaar in de hals, maar wel een hele mooie vloeiende bovenlijn. Kruis is ietsje hellend. Paard zou wat meer beenlengte mogen hebben, maar hij gebruikt ze wel heel goed. Paard wat enorm goed stapt. Je ziet weinig paarden die zo ruim en makkelijk door het lijf stappen. In draf dan is hij voldoende opwaarts, heeft hij wel veel buiging in het achterbeen, wordt goed ondergeplaatst. Dit paard wordt ook vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een eerste premie. Dankjewel Piet. Een hele mooie groep driejarigen. Tweemaal een tweede premie en tweemaal Ster met een eerste premie. Nummer 53 van Herenboot uit Hillegom, Reina van Lapieneburg. En nummer 58 op kop geplaatst, Pien van Visser. De boetkeer Alwin van Tieme Visser uit Lunteren. Ja, en laat ze maar lopen.
de heer Bouwman uit Soest.
Een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals die goed geplaatst is, ietsje onderhals. In de bovenlijn is het paard sterk. Het kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Heeft een mooi lang voorbeen, ook een achterbeenstand die we graag zien. Het paard zou in de stap wat meer tact en ook wat meer ruimte mogen maken. In draf heeft hij wel veel buiging, maar zou hij ook meer te dragen mogen komen. We hebben dit paard laten terugkomen omdat hij hoopte dat hij beter zou gaan stappen. Dat was niet het geval, dus vandaag wordt het paard opgenomen in het stamboek. Af en toe hapert, want dan ben je je concentratie soms even kwijt. En ook u het geluid. Ik begin met nummer 64, een paard met een edelhoofd. Heeft een wat korte, zware hals, die wat diep uit de borst komt. De schouder ligt er goed in, wel een beetje stijl, sorry. Wel lang schouder, ietsje stijl. In de rug is het paard voldoende sterk. Op de lendenpartij zou hem ietsje sterker willen zien. Het kruis is voldoende van lengte. Het paard wat goed stapt. In stap is hij voldoende ruim, maar in draf heeft hij wat een hoger ritme. Zou hij wat meer te dragen mogen komen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 63, een paard met een voldoende edelhoofd, zou ook iets meer halslengte mogen hebben. De nek van het paard zou ook iets meer lengte mogen hebben. De schouder is lang en goed van ligging. Het paard heeft veel schoft. De rug, vooral kruislendenpartij, zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is lang, maar wat hellend. Het paard is licht zavelbenig. In stap is dit paard voldoende ruim. Met ook voldoende lichaamsgebruik. Sorry dat het slecht overkomt, maar het ligt meer aan de techniek dan aan mij. Het paard wat vrij gemakkelijk draaft, zou ook iets meer te dragen mogen komen. Maar het is al met al voldoende voor stamboek ster met een tweede premie. Dan krijgen we nummer 62, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is wat naar voren gebouwd, wat horizontaal in die hals, wat stijl in de schouder, ook in de rug zou een paard wat sterker willen zien. De kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Paard wat gemakkelijker stapt, makkelijk door zijn lijf stapt. En in draf heeft hij voldoende draging en ook voldoende zweefmoment. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek ster met een tweede premie. Paard nummer 61. Een paard met een
hele lange hals, een voldoende edelhoofd. Die hals is ook goed geplaatst. In de bovenlijn is het paard sterk, heeft een hellend kruis, zou op een lendenpartij wat meer bespiering mogen hebben. Het beenwerk is voldoende voor kwaliteit, hard en droog. Paard wat ook makkelijk door zijn lijf stapt. In draf maakt het paard heel veel houding, heeft hij heel veel voorbeen. En het achterbeen zou ietsje meer onder het lichaam mogen worden geplaatst. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Ja, ook een hele mooie rubriek. 3 nieuwe stermerries erbij met een tweede premie. En de nummer 64 een derde premie. Ja, en ook het laatste linkje zit eraan. Tom, ik zou zeggen, zet hem in beweging voor de herenronde.
zouden al die balletjes natuurlijk zo zijn. Ja, dat is kaal, ik ben kaal, weet je wel. Ja, maar ja, ja. En dan heb ik nog twee eerste Academisch Merryvullers voor u. Dat is nummer 41, Annemaria van Aanhoeven. En tiende in Norbert, fokreigenaar J.A.M. de Witte, Eemskerk. En dan hebben we ook nog nummer 45, MEKDG. De Johannes keer Hette, fokreigenaar J. de Goede uit Warden. Ja, maar als we heen slapen, ik wil niet meer. Ja, dat is leuk. Nummer 67, een paard met een aansprekend front. Zou iets meer neklengte kunnen hebben, heeft een schuinschouder. In de rug zou hij ietsje sterker mogen zijn. De lendenpartij zou misschien ietsje meer aangesloten mogen zijn. Wel een lang kruis, goed van ligging, een lang voorbeen. Kwaliteit van en de stand van het achterbeen zouden we graag wat anders zien. Ook vooral in de bewegingsafloop in het achterbeen. Het paard wordt blijft vandaag gewoon in het stamboek, wordt niet verhoogd.
Kijk eens, als je Wat goede mensen.
66. En nummer 67 is dus niet verhoogd. En dan hebben we nu nog over nummer 68 en 69. Onze groep stamboekmerries voor graadverhoging. Ik begin met nummer 69. Een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Schouder is voldoende van lengte, ook goed voor ligging. En de bovenlijn is de paard voldoende sterk. De lendenpartij zou misschien ietsje meer gesloten kunnen zijn. Het kruis is wat voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard is ook wat licht sabelbenig. In stap, dan zie je de ruimte eraf, de kracht en ook lichaamsgebruik. Heeft hij heel veel ruimte over in een hele goede stap. In draf daarentegen blijft hij wat op de voorhand. Zou je het achterbeen meer onder moeten plaatsen. Maar vanwege een hele goede stap krijgt het paard vandaag een derde premie. Nummer 68, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in, een sterke bovenlijn en een kruis wat voldoende verlengd is, ietsje hellend. Paard wat goed stapt, ook door zijn lijf stapt. In draf, dan maakt het paard zich heel mooi. Dan gaat hij zitten, legt het voorbeen goed uit en het achterbeen komt er goed onder. Paard wordt vandaag ster met een tweede premie. Ja, in deze rubriek 2 mooie merries. Eenmaal een derde premie en eenmaal ster tweede premie.
Jan Visser die gaat helemaal vliegen. Nou, dan moet je al lang al doen dan. Hele verhaal. Ja. Dat was de presentatie van nummer 70, Liefke aan de Bovenlander. Gaan we verder met nummer 71, Nina van der Drijfveld. De jonge Tine keer Taken. Fokker Elvius maar dan wouden, eigenaar stoeterijf galopper Berkel en Roderijs. Ja, het nou wel nou jouw nummer toch? Dat ik hier bij mij al sms'en op die verjaardag. En dat ik die nummer van Jan Visser Hij probeert me op alle manieren te bereiken, maar hij heeft jou nog.
mij niet, ik heb het nog niet helemaal doorgelezen. Ja, ze is de oude buurvrouw zo. Ja, en dan gaan we rondstappen met deze op kop nummer 71, gevolgd door nummer 70. Hier thuis ook wel, hè. Je moet dat beest ook nog een beetje sturen, want die gaat niet van de kant als jij. Excuses, we hebben er nog één gehad. Het is een bijschrijver, nummer 77. Ja, deze was ik helemaal vergeten, maar die stond inderdaad al als bijschrijver genoteerd. Dus nummer 77 is Maribel. Maribel is een Jouwe uit de Duitse moeder. Fokker Abel van de Nooien. Eigenaar Marines MD's Sint Maarten, Noord-Holland.
4 tot 6-jarige stermerries. Ik begin met nummer 77. Een paard wat in rastype aansprekend is. Heeft een edelhoofd, heeft een lange hals die ietsje diep uit de borst komt. Sterke bovenlijn, kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat voldoende kwaliteit in de benen heeft. In stap heeft hij wat een rare beweging, wat een vreemde beweging in het voorbeen. Achter sluit hij goed aan. In draf heeft hij wat een hoog ritme. Zou hij iets meer te dragen mogen komen. Paard krijgt vandaag geen aanwijzing. Dit klinkt wel heel negatief, zo is het niet uiteindelijk. Het is een stermerrie en het is een goede stermerrie. Maar op een centrale keuring willen we net iets meer zien dan een goede stermerrie. Nummer 70, een paard ook met veel ras, edelhoofd. Voldoende lange hals die verticaal is, een goede schouderligging, een sterke bovenlijn, harde benen, goede kwaliteit van het beenwerk. Paard wat individueel wat minder stapte, wat kort. En daarom is het mooi dat ze in de groep terugkomen stappen. Toen stapte hij ruimer, ook makkelijker door zijn lijf. In draf maakt hij mooi, heeft veel front, goed achterbeen. Paard krijgt een aanwijzing en een eerste premie. Dan krijgen we nummer 71. Paard met heel veel ras, edelhoofd, lange hals, sterke bovenlijn, een lang kruis, ook goede kwaliteit benen. Hij had in zijn ABFP-test een iets mindere cijfer op stap, maar wij zagen het paard aan de hand beter stappen. Dus een hele acceptabele draf, opwaarts, goed achterbeengebruik. Krijgt ook een aanwijzing en een eerste premie. Gefeliciteerd. Ja, en daar mogen we weer blij mee zijn. 2 aanwijzingen voor de centrale keuring. Daar gaan we ze weer terugzien. En dan nu ook nog even een applaus en een ereronde.
Ja. Nou, dat kan gereden worden. Ja hoor, dat moet wel lukken. Ja. Nou, maar dat komt goed. Ja, zo is dat. Je ziet me wel verschijnen. Oké, super. Goed dan. Dat was de presentatie van nummer 72. Gaan we verder met nummer 73. Famke B. Van Marcus, Moedersvader Samen. Tokkeneigenaar, geen blauwe draad, hoofdblad Amersfoort, Noordvaart, Dan zie je ook al, Paddos. dan zijn ze al aan het invullen geweest en dan komen ze niet op de eerste premie. Dan doen ze ineens een heel hoog cijfer voor die draad. En dan wordt het ineens een premie. En andersom ook. Dan denk je, en dan, oh, draf is kut. Oké, nee, dat doen ze ook niet. Nee, maar je moet al hoge cijfers hebben om in de buurt te komen.
Ze was nog net even een week naar school geweest, voordat de vakantie begon. Oh, dat is leuk. Ja. Dat is leuk. Vond je het ook leuk? Ja, leuk. Dat is erg leuk. Ja, en de paarden die krijgen de kans die ze verdienen. En daardoor laten we ze nog even stappen. Ja, en ze hebben er moeilijk mee in deze ronde, maar ze zijn eruit. Ja, dankjewel. Het is altijd even lastig. Je wil de paarden een goede kans geven. Ik begin met nummer 72. Een paard met een edelhoofd. Zou iets meer neklengte mogen hebben.
Een lange hals die goed geplaatst is. Ook in de bovenlijn is de paard sterk. Het kruis is heel lang, maar ietsje hellend. Paard wat ruim stapt, goed op zijn lijf stapt. In draf, dan heeft hij wat een hoog ritme, zou hij meer te dragen mogen komen. Paard krijgt vandaag geen aanwijzing. En dan krijgen we paard nummer 73. Daar was ook weer een beetje de discussie. Een paard met een edelhoofd, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Ook een sterke bovenlijn. Kruis is goed van ligging. Het paard heeft het linker voorknietje wat vol. Paard wat in stap wat ruimer zou mogen zijn en is er af en toe ook wat kort lang in. In draf maakt hij daarentegen heel mooi, heeft hij goed achterbeen gebruik, ook een grijpend voorbeen. Maar de stap en het voorknietje is vandaag de beperking voor een aanwijzing. Welke was nou van oom Simon? Joost, welke was nou van oom Simon? Zit niet op te letten. Twee of drie nog zeker dan. En 2 hele mooie merries. Jammer, geen aanwijzing voor de centrale keuring, maar daar zijn ze niet minder om. En dan hebben we nog 1 rubriek aan rubriek nummer 10. Je hoort het al. Ja. Ik denk dat alles geregeld is. De ambtenaar en de notaris zijn geregeld, dat kent wel. Wat duurlijk te volhouden. En er staat nu voor de jury opgesteld nummer 74. Andrea Kaar, Johannes Keer Jasper. Fokker Hendrik Kuiper Oosterend. Eigenaar de Herenboot uit Hillegom. Dan begint in de middag, ja. Met allemaal
Ja, dit was de presentatie van nummer 74 aan de heer Kaart. Gaan we ook door naar nummer 75. 72. Ja. Blijf Nummer 75, Fine van der Zomerdijk. Torben keer Faber. Vakkeneigenaar H.M. Smit uit Hoofddorp.
Ja, dan willen we ze graag weer terug hebben in de volgorde 74, 76, 75. De voorlopige volgorde kan zomaar weer anders worden. Ja, en dan heb je maar drie paarden, maar dan wordt het toch nog lastig. De ene is wat mooier in het ras. En dan de stap wat beter, graaf wat beter. En dan heb je het al, 76, 1-0. En dan zegt de voorzitter van de jury dat ze eruit zijn. Dit is de volgorde. En de heer Bergsma zal zo nog even bespreken. Wat ik denk, je kan toch ook zo zeggen, dan sta je zo ook wel. Nou, die microfoon heb ik vandaag geen goede relatie mee. We hebben hier 3 kapitale kroonmerries, 3 hele mooie dieren. En daar zit er toch nog wel een beetje verschil in. We hebben nummer 76 een plaatsje opgeschoven vanwege een hele correcte stap. Ik zal ze eerst individueel even bespreken. Ik begin met nummer 75. Is een heel rastypisch paard. Paard met veel behang. Ook een verticale hals. Ook een sterke bovenlijn. Kruisen is ietsje hellend. Paard wat in stap of in het beenwerk wat harder en wat droger zou mogen zijn. Paard wat heel gemakkelijk stapt. En in de draf liet hij ook goede gedragenheid zien. Een goed voorbeengebruik. Krijgt een aanwijzing voor de centrale keuring. En zoals ik al zo net al zei, we hebben nummer 74 plaatsje teruggezet, omdat hij toch iets korter in de stap is. Omdat hij dan toch iets korter in de stap is. En ook nummer 74 wat correcter stapte en ook heel goed draafde. Maar nummer 76 ook een rastypische merrie. Die een lange hals heeft, een voldoende edelhoofd, paard wat in de stap misschien iets ruimer zou kunnen zijn, maar in draf dan gaat hij zitten, heeft hij heel goed voorbeengebruik, maar het achterbeen zit heel veel buiging in en heel veel kracht. Vandaar dat hij ook een aanwijzing krijgt voor de centrale keuring.
nummer 76, een paard wat misschien iets lang geleinder zou kunnen zijn, maar wel heel correct gebouwd. Paard wat ook een sterke bovenlijn heeft, in stap heel ruim is, een correcte stap, ook goed door zijn lijf stapt. In draf is hij goed gedragen, heeft hij ook een voet voorbeen gebruikt. Ook deze merrie krijgt een aanwijzing voor de centrale keuring. En daarbij wordt gezegd dat ook de eerste twee, wat ons betreft, een uitnodiging krijgen voor de kampioenskeuring. Als dank even een goed applaus voor deze 3 prachtige merries en een ereronde. Ik zou zeggen, zet hem maar in beweging, Eva.
gekwalificeerd voor de finale van de Prix St. George bij het Zeeuwse Verzekeringen KFPS Dressuurkampioenschap. Zijn werkwillige, betrouwbare en zeer lieve karakter, gecombineerd met een goede energie en inzet voor de sport, maken hem een bijzonder paard in zowel de sport als de fokkerij. Geniet van deze combinatie. Als je zover bent, Zoe, mag je gaan opstellen bij de tent. En dan mag je een ererondje rijden, Zoe. Met een applaus van het publiek. En dan gaan wij door naar het volgende sportpaard binnen onze vereniging. En we gaan kijken naar Trace 1. Trace is een merrie uit stam 220, Andries Kirtjalle. In de moederlijn zit de model merrie Berber 1
En de fokker is W.J. Elshoff uit Zonnega. Ruiter is Karin de Leeuw, maar zij heeft een blessure en daarom stelt haar dochter Danielle de Leeuw haar vandaag voor. In 2022 is Trace gekeurd en opgenomen in het stamboek. Trace is qua bouw iets ouderwets een Friese merrie, wat zwaarder van bouw. Ze loopt 24/7 buiten, vandaar de bruine kleur. Karin heeft haar gekocht als recreatiepaard om lekker mee in het bos of op het strand te rijden. Dressuurrijden was niet de prioriteit, maar Trace pakte alles op en makkelijk en af en toe een wedstrijdje rijden leverde mooie resultaten op. We hebben regelmatig privéles bij Luc Salviesberger, wat resulteert in een sportpredicaat. De laatste wedstrijd haalden we zelfs dubbel winst in de Z1. We zijn bezig met het aanleren van de wissels en we gaan kijken hoe ver we samen komen. Trace is een echte, lieve, rustige merrie. Beginners kunnen er zo mee wegrijden. Karakter krijgt een 10+. Misschien toch overwegen om ook eens te gaan fokken met Trace. Geniet van dit mooie, brave sportpaard. Danielle laat haar nog even zien aan het publiek.
B. Dat is een jonge arend uit Rijndermodder. De fokkereigenaar R. Breuren uit Zwanenburg. Gevolgd de nummer 4, Abe van de Staarstables. Alwin keer Hessel. Fokkereigenaar Kees Staar uit Rijnsburg. En dan hebben we nummer 10, Wetters van de Hogegeest. Een Hilbrand keer Toyes. Fokkereigenaar MC Bakkenschoon uit Akersloot. En dan nog nummer 22, Arend van Arendsburg. Een tiende keer Olof. Eigenaar Fokker R. de Koning Beemster. Oh, even ja. Nummer 2. Nummer 2 is. Ja, hij loopt eerst naar nummer 2. Nu nog nummer 2. Aandacht op willen toepassen. Nummer 2 even handhouden daar. Ja, en maak hem maar los en laat ze maar draven. Nummer 2, die denkt ik kan het wel alleen. Bouke B. Arend keer Reinder. Waar is nog? Heel mooi, dankjewel. We gaan verder met nummer 4. Ja, en laat ze maar lopen. Abe van de Staarstedels. Alwin Kirhessel. Fokkereigenaar de Kees Staar uit de Rijnsburg. Dankjewel. En dan willen we graag nummer 10. Ja, hier hebben we nummer 10. Bertus van de Hogegeest. Een Hilbrand Ketoyes. Fokkereigenaar MC Bakkenschoon uit Akersloot. Ja, die kan
Stuk voor stuk kwaliteitsvolle hengstveulens. Maar ja, er kan er maar 1 kampioen en 1 reservekampioen worden. Oh, we hebben alleen een kampioen, hoor ik. Ik ben altijd te enthousiast. Maar we gaan het horen. Hier is Sabine. Dankjewel, Rijn. Vanochtend samen met collega's Dick Brummel en Gotien Sipma de hengstveulens gekeurd. Ruim 20 hengstveulens gekeurd, waarvan er 4 een eerste premie konden krijgen. En die ziet u nu terug. Het is een hengstveulen die zeer royaal ontwikkeld is en voornamelijk opvalt door zijn royale front. Nummer 4 een heel rastypisch hengstveulen. En nummer 22 een veulen dat opvallend goed stapt. Voor ons was er vanmorgen direct al een die eruit sprong en die heeft dat in de kampioenskeuring weer bevestigd. Kampioen van de hengstveulens, een heel compleet veulen, heel correct belijnd. Veel rasuitstraling, een veulen dat goed stapt en met veel schwung draaft. Catalogus nummer 10 is kampioen van de hengstveulens. Ja, en de plaat nummer 10. Bertus van de Hoge Geest, de Hilbrand Ketonjes. En we willen graag de eigenaar hier even in het midden hebben. Fokker-eigenaar MC Bakkerschoon uit Akersloot. Kom erbij. Anders volgen, ja. Het is net... Nog 1 fotootje. Fokker-eigenaren van harte gefeliciteerd. En dan nu een hele mooie ereronde voor Bertus van de Hoge Geest. Ja, zet ze maar in beweging.
Hilbrand Kebeert, fokkereigenaar Cor en... Nou, 31 hebben we nog niet gezien, maar wel nummer 33. Anna Johanna van de Annehoeve. Een Tiedeke Norbert, fokkereigenaar J.A.M. de Wit uit Heemskerk. Dan hebben we nummer 34, Aukje van Lapieneburg. Een Kanneke Johannes, fokkereigenaar de heren Boot uit Hillegom. En dan hebben we nummer 41, Annemaria van Annehoeve. Een Tiedeke Norbert, fokkereigenaar J.M. de Wit Heemskerk. Nummer 43, Carmen van de Benninger. Een Kees Keertjalle, fokkereigenaar C.A. de Boer Zwaagdijk. En nummer 45, MEKDG, een Johannes Keerhette, fokkereigenaar J. de Goede uit Warder. Een rondje draven hebben, hè?
En daar gaat hij, zij, nummer 33. Anna Johanna van de Annehoeve, Tiedeke Norbert, fokkereigenaar J.A.M. de Wit uit Heemskerk. Dankjewel. Dan krijgen we nu nummer 34. 34, Aukje van Lapieneburg. Een kannenkeer Johannes. Fokkereigenaren, de heren J.H. Boot en J.P.W. Boot uit Hillegom. Dankjewel. En dan hebben we nu nummer 41, Annemaria van Annehoeve. Een tiende keren Norbert, fokkereigenaar J.A.M. de Wit, Heemskerk. Ja, en dan hebben we nu nummer 43, Carmen van de Benninger. Een Kees Keertjalle, fokkereigenaar C.A. de Boer, Zwaagdijk. Ja, en dan hebben we nog één te gaan. Nummer 45, MEKDG. Johannes Keerhette, fokkereigenaar J. de Goede uit Warder. En dan mag de hele groep weer binnenkomen.
De prijzen voor de beste hengstveulen en merrieveulen worden aangeboden door het tweespan en het bord en de lint Primeval. Ja, en ook wij zijn eruit vanmorgen met heel veel plezier. De merrieveulens samen met collega's Smit en Smits, respectievelijk Petra en Frans. De eerste premies kwamen bij ons wat langzamer op gang, maar uiteindelijk een prachtig koppel van 6 eerste premie merrieveulens, waarvan we er hier nu 5 in de baan hebben. En het is heel prettig als je zo'n kampioenskeuring doet en je kan naar je collega's kijken en dan toch wel instemmend naar elkaar knikken dat we een mooi overzicht hebben van deze eerste premieveulens en ze allemaal inderdaad eerste premie waardig zijn. Maar er kan er maar 1 de kampioen zijn en daarvoor hebben we eigenlijk gekozen voor het veulen wat het meest compleet is, met name op rastype, bouw en een hele goede draf liet zien. En dat is geworden kampioen vandaag nummer 33, Proficiat. Ja, Jolanda bedankt. En dan mag je even opstellen. Nee, niet bij mij. Ja, en dan willen we ook graag de eigenaar even... Ja, die komt er al aanlopen. Ja, nummer 33, Anna Johanna van de Annehoeve. Een tiende keer Norbert. En een fokkereigenaar J.A.M. de Wit uit Heemskerk.
felicitaties en Er is de linten geplaatst, bloemen uitgedeeld, het bord is uitgedekt. En dan gaan we een applaus voor deze geweldenaar. Mary, Wietske, Johannes Norbert, Fokker H.S. van Linden uit Brakel, eigenaar Kort en Nelbeentjes uit Heilo. En de Twente Mary nummer 49, Trace H. en Johannes Jesse, Fokker H. Hoekstra Santoma uit Meppel, eigenaar J. de Goede uit Warder. Nee, we gaan gelijk een rondje in het eraf doen. Zet hem in beweging. Wietske Johannes Norbert, eigenaar Cor en Nelbeetjes uit Heilo. Fokker H. Hoekstra, Santoma uit Meppel, eigenaar J. de Goede uit Warder. Ja, en dan mogen ze alle twee weer binnenkomen.
En dan gaan we zo horen wie de kampioen gaat worden. En dan zou ik de heer Bergsma willen verzoeken naar deze kant op te komen. Ja, dankjewel. Het geluid doet het hier iets beter, heb ik begrepen. Nou, we hebben terug. Beide zaten ze aan de kop van hun rubriek. Er waren ook maar 1 enter en 1 twenter. Voorop loopt een langgelijnd, modern, hoogbenig jaarling die goed stapt en ook in draf zich heel goed liet zien. En dan hebben we een 2-jarig paard die ook hoogbenig, langgelijnd en modern is. Ook goed stapt en zich heel goed in draf liet zien met veel zweefmomenten erin. Ja, en dan is het kiezen. Het zijn 2 hele goede dieren. We hebben maar 1 die we kampioen kunnen maken, dat wordt altijd gezegd. Je kunt geen 2 kampioen maken. Dan kies je eigenlijk voor het iets rijpere paard. Een iets makkelijker dravende paard. Dus het twenter wordt kampioen. Gefeliciteerd. Maar wat ik vanmorgen ook al zei, dit is natuurlijk nog geen garantie voor een 3-jarig paard. Maar het is een keuringsmoment en dit is altijd een momentopname. Mooie enter en twenter.
feest hoor. Ja, en dan gaan we verder met het jeugdkampioenschap. Merryveulens, Enters en Twenters. En dan willen we graag binnen hebben nummer 33 en 49. En nummer 49, het Twenter, Trees H. Vader Johannes, moedersvader Jesse. Fokker H. Hoekstra, Santema en Meppel, eigenaar Jedegoede uit Warder. Als je bril kwijt bent. Laat hem nog een keer een rondje lopen. Gas op de plank en dan gaan we. Ja, en u ziet het een heel gemakkelijk dravend veulen. De galop gaat net zo gemakkelijk. En dan moet je straks gaan vergelijken. Zo'n mooi, dravend merrieveulen met een hele mooie Twenter. Ja, en die Twenter mag ook binnenkomen, nummer 49. Trees H. De Johannes keer Jesse. Ja, dankjewel. En dan mogen jullie weer binnenkomen. En dan gaan we zo horen wie van de twee de jury het meest heeft overtuigd. Ja, kom maar weer een stap binnen. En dan gaan we weer horen van Piet Bergsma
welke de kampioen gaat worden. Ja, dankjewel. Een jeugdkampioenschap. En dan veulens tegen een bijna volwassen paard. Dat is soms wel heel lastig voor een veulen om dat te winnen. Dit is een modern gelijnd veulen. Hij is net ook al heel uitgebreid besproken. Ik ga dat ook niet weer doen. Ik ga het ook niet herhalen. We hebben gekozen voor nummer 49 als kampioen. Gefeliciteerd. Uiteraard een heel mooi Twenter. Goed dravend. Uiteraard een veulen wat eigenlijk niet slechter draafde. Maar ja, die moet nog even groeien in wat de Twenter al wel in zijn mars heeft. Maar een heel mooi veulen. En de prijs voor deze rubriek is aangeboden door de Vrieling en de Tweespan. En de En geef ze een applaus mee. De jeugdkampioen van de Fokdag hier in Oud-Kaspel. Gefeliciteerd, Joyce.
Kom ze binnen, dames en heren. Nummer 53, Reina van Lapinenburg. De Auwert K. Maurus. Fokkereigenaar, de heren JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. Ja, en deze verdient ook een rondje. Ja, een heel mooi, sterk bewegend merrie. Auwert K. Maurus, allemaal beweging. En stel hem hier maar even op. Ja, kampioen van de 3-jarige. Na rijp beraad met mijn collega's hebben we toch gekozen voor deze merrie dat hij kampioen wordt. Paard wat een heel krachtig achterbeen heeft. En het voor ook goed uitlegt. In stap zou je hem misschien ietsje ruimer willen zien. Maar een heel rijp en mooi paard. Gefeliciteerd! En nu we deze merrie hier toch binnen hebben, dan gaan we gelijk maar door. Want ook voor deze merrie geldt dat hij de winnaar is van de Fokkerij Stimuleringsprijs. Dat is een beetje spannend. Andrea, ja. Nee, bij baan 3 linker. Oh, heeft het daarmee te maken? Nog maar 3 jaar en je kunt hem zo een lint over zijn hoofd presenteren. Het geeft maar weer aan hoe makkelijk ons Friese ras is in allerlei dingen die we met ze uitvreten. Maar een hele mooie merrie, super bewegend. En dan mag ze straks nog in het algemeen kampioenschap laten zien of ze de rest ook kan verslaan. Nog even een fotootje. Ja, en daar gaat ze, dames en heren. Geef er een applaus mee. Kalm aan over, je moet straks nog een keer.
Allemaal kracht. Geweldig paard. Eigenaardig gefeliciteerd. Ja, en dan gaan we verder met het kampioenschap van de 4 jaar en oudere merries. Daarvoor krijgen we een 5-tal merries in de baan. Nummer 70, 71, 74, 75 en 76. Ook hier, we gaan een rondje stappen en daarna individueel in draf een rondje.
Liefke aan de Bovenlanden en Tiemen Keer Jasper. Fokkereigenaar Nap van Eyck Wilnis. Nummer 71. Nine van het Rijtfield. Tiede Keer Taken. Fokker Elwiers Madame Woude voor eigenaar Stoeterij Galopper Berkel Roderijs. En dan hebben we nog nummer 74, Andrea K. H. Kuiper Oosterend, voor eigenaar JJH Boot en JPW Boot Hillegom. Nou, de rest ga ik straks aan u voorstellen. Nou, dan mag nu binnenkomen nummer 70. Liefke aan de Bovenlanden. Tiemen K. Jasper. Fokkereigenaar Nap van Eyck Wilnis. Gevolgd door nummer 71. Nine van het Rijtfield. Tiede Taken. Fokker Elwiers Madame Woude. Eigenaar Stoeterij Galopper Berkel Roderijs. En dan mag nu binnenkomen nummer 74, Andrea K. Johannes K. Jasper, Fokker H. Kuiper Oosterend, eigenaar JJH Boot en JPW Boot Hillegom. 4. En dan komt nu weer de nummer 75. Fine van de Zomerdijk. Torben Kevabe. Fokker-eigenaar HHM Smit Wochnum. En dan hebben we hier nu weer de nummer 76. Ho, ho. Denk, kom mee. 76, Elena Af Abilgaard. Nana Kitschalke. Fokker Stoeterie Abilgaard. Fibi Sjaland. Eigenaar Stalbergmeer op Dam. En dat waren ze dan, dankjewel. Mogen ze allemaal weer binnenkomen.
Ja, en de jury is eruit. Geef graag de microfoon aan Piet Bergsma. Ja, dankjewel. Zo zie je dat een kampioenskeuring weer een nieuwe keuring is. En dat soms paarden zich iets beter laten zien in een kleinere ring, in een driehoeksbaan, dan dat ze een grote ring hebben. En ja, de dag is ook al lang voor de dieren. Dus ik zal het kort houden. We hebben hier 5 goede paarden, goede bewegingspaarden. Ook paarden qua exterieur die je graag wil zien. 3 van die kroonmerries die zich heel goed hebben laten zien vanmorgen. En ook 2 van die jongere merries. We zijn blij dat we ze hebben aangewezen voor de centrale keuring. Daarmee staan ze zeker niet. Maar we hebben nu gekozen voor een kampioenschap. En wij vonden het meest, op één na meest complete paard die reservekampioen wordt. Dat is nummer 76. En voor ons is de kampioen, dat begint ook in de 70. Nummer 71, het meest complete paard voor ons. Gefeliciteerd. Kampioen nummer 71, Nine van het Rijtveld, de tiende keertaken, Fokker Elwiers Madame Oude, eigenaar Stoeterij Galopper Berkel Rodendijs. Komt u bij uw merrie. En de reservekampioen nummer 76. En nummer 76 is Elena af Abilgaard, de Naneke Tjalke. Fokker Stoeteri Abilgaard, eigenaar Stal Berkmeer op Dam. Nou, 3 aardig, hè? Geen reserve? Nee. De reserve jeugdkampioen hebben we ook niet. Nee. Dat zijn deze, dat is goed.
Ja, en dan zijn de foto's gemaakt. De lintjes hangen eraan. Doen we nog even kalm aan. We willen geen ongelukken. En dan hebben we nog één rubriek te gaan. En dat is voor de meeste de belangrijkste rubriek van hier. Praten we nog jaren over. Wie gaat de algemeen fokdagkampioen worden 2024 van de Fokvereniging Noord- en Zuid-Holland? En daarvoor krijgen we nog een paar juryleden in de baan. En dan krijgen we in de baan de paarden met de nummer 49, 53, 71 en 76. En dit algeheel kampioenschap wordt gesponsord door Harry's Horse. En daar zijn ze dan allemaal. Op kop, nummer 49, onze Twenter, Trace H. De Johannes K. Jesse. Fokker H. Hoekstra Santema uit Meppel. Eigenaar J. de Goed uit Wadder. Gevolgd door nummer 53, Reina van Lapinenburg. De oude Kim Ouders, Fokker, eigenaar de Herenboot uit Hillegom. Dan hebben we nog de nummer 71. Nine van het Rijtfield. Tiede Kitake, Fokker Elwiers Madame Oude, eigenaar stoeterij Galopper in Berkel-Roderijs. En dan als laatste nummer 76. Elena Af Abelgaard, de Nane Kitschalke. Stoeterij Abelgaard is de Fokker, eigenaar Stalberg meer in Rotterdam. En daar komt ons Twenter weer binnen. Nummer 49, Trace H. Johannes K. Jesse. Geef hem rustig een applaus mee.
En dan krijgen we nu nummer 53. Reina van Lapieneburg. Albert Kimaurus, fokker-eigenaar de Herenboot uit Hillegom. Hij is mooi, hij is rustig. En dan krijgen we nu de nummer 71. Nine van het Rijpschild. Tiedeke Taken, fokker Elwiesma de Woude. Eigenaar stoeterij, galopper Berkel Roderijs. En dan nog 1 te gaan. En de zeumer eigenaar zijn van zo'n paard. De zenuwen die gaan oplopen nu. Nummer 76. Elena af Abelgaard. Nane Keertjalke. Fokker Stoeterie Abelgaard. Eigenaar Stal Bergmeer op Dam. Ja, laat ze maar komen. Het finale oordeel gaat geveld worden. Wat gaat het worden? De jeugd, ons Twenter, de nieuwe jeugd, onze 3-jarige. Of moeten we toch in de oudere merrie zoeken? Ik heb mijn favoriet al gekozen. Maar ik weet niet of de jury het met mij eens zal zijn, maar dat laat ik achteraf ook niet weten. Ja, en ik geloof dat ze eruit zijn. Ja, excuses dat ik niet naar het midden loop, maar daar hebben we geen geluid over, dus we gaan het hier aan de zijlijn doen. Wel 2 microfoons en nog eens het geluid niet zoals het wezen moet, maar goed. Dan hebben we de kampioenschap van het algemeen kampioenschap van de Fokdag. Ja, 4 hele mooie paarden in de baan, een 2-jarig paard. Wat zich ook in het model heel goed laat zien. Ietsje heller in het kruis. Stap zal misschien iets ruimer kunnen zijn, maar wel een heel goed paard met een heel goed achterbeen. Ja, dan heb je nummer 53, een 3-jarig paard. Een paard wat heel goed beweegt. Nummer 71, een compleet paard wat misschien ietsje flitsender kon draven. En dan nummer 76, ook een paard wat heel compleet is, die in zijn rubriek op de kop stond. Ja, en dan ga je kiezen. We hebben gekozen voor het reservekampioenschap nummer 71. En dan, ja, de kampioen. Dan gaan we het een beetje spannend maken.
voor ons het complete paard en ook het beste 3-jarige paard. Nummer 53, kampioen. Ja, jury bedankt. We zijn er met z'n allen uit. We kunnen ons allemaal vinden in de uitslag uiteraard. Nummer 53, algemeen fokdagkampioen. Nummer 53 is Reina van Lapieneburg. Dit is de Auwert Maurus. En de fokkereigenaren zijn de heer J.J.H. Boot en J.P.W. Boot uit Hillegom. Gefeliciteerd. En dan de reservekampioen nummer 71. Nummer 71, Nine van het Rijtfield, de tiende keer Taken, de fokker Elwiersma uit Amwoude en de eigenaar Stoeterij Galopper uit Berkel-Roderijs. Ook van harte gefeliciteerd. Ga buiten je schoenen lopen. Oh, oké. Nee. Ja, dankjewel hè. Het Wilhelmus gelast. Moment nog hoor. Ja, de foto's zijn gemaakt. Dan wil ik u vragen allemaal te gaan staan. En dan krijgen we het Wilhelmus. Gefeliciteerd. We hebben een hele fijne fokdag gehad hier. Het publiek was geweldig. De paarden waren geweldig. En ook met name de voorbereiders wil ik nog even een hartje onder de riem steken. Het waren geweldige prestaties die jullie hier ook weer geleverd hebben. We zien jullie allemaal graag weer terug op de fokdag hier volgend jaar weer in deze locatie. Dank u wel.